tussenaan reist en klimt met haar felle gloed. Sunna, Sunna reist en klimt met haar felle gloed. Blote huid warmt ze om. Het loof, het kruid voelt ze om. Terwijl ze dansen zingt met bezweten handen en blote voeten. Zweten handen en blote voeten reiken we mijn top. Met deze zomer voelde ik een verschuiving in mezelf. Een verschuiving in mijn aandacht, een verschuiving in het opmerken van de dingen die eerder niet zo aandachtig mijn energie kregen. Deze dingen krijgen steeds meer mijn energie. Mijn aandacht, mijn tijd, mijn luisterend oor, mijn observatie, mijn emotie. Ik merk op dat binnen dat alles de aarde haar bewegingen nog steeds maakt. Het, als je het aan mij vraagt, hoogtepunt van de zomer is hier. Voor anderen misschien het begin van de zomer. En zo danst de aarde nog steeds haar dans. De bijen werken nog steeds even hard. En de bloesem verandert ook nog steeds in haar vrucht. Aan het begin van deze maand schreef ik onder andere deze woorden. Je zou kunnen zeggen dat ik jarenlang Nederland probeerde te ontvluchten. Voor mij was het er saai, vlak en alles voelde zo enorm uitgestippeld en ingekaderd. Bij thuiskomst uit Zuid-Amerika in 2017 liep ik op den duur vast. Iets op een enorm grote onderlaag voelde niet kloppend. Ik voelde mij totaal niet verbonden met Nederland en voor mijn gevoel zijn er vele mensen met mij die dit ook ervaren. Vele mensen, waaronder Erik ook zelf, zijn op zoek naar een genot, antwoorden, meer en meer en meer, een ziens- en levenswijze in het uitheemse. Heeft het inheemse ons überhaupt iets te bieden, vroeg ik mezelf geregeld af. Ergens hoor ik een echo, die alsmaar luider wordt. Het vertelt mij om mij meer en meer te richten op het inheemse. Om alles wat ik probeer te vinden in het uitheemse, te zoeken in het inheemse. Om te zoeken in mijn directe, natuurlijke leefomgeving. Om elkaar te kunnen bijstaan, helpen en voor elkaar te kunnen zorgen, hebben we verbinding nodig. Met elkaar en met het land onder onze voeten. Op de vooravond van midzomer oogste ik Sint-Janskruid en maakte ik mijn allereerste Sint-Jansolie. Nu is het afwachten. Iets wat ik leerde dat de zomer van oudsher met zich meebrengt. Er brak en nog steeds breekt er een tijd aan van afwachten. Want het land is gereed gemaakt en het zaaien is ook gebeurd. Nu leggen we onze aandacht op het verzorgen van het gewas. Zo geven we water, wieden we en hopen we dat het weer ons goed gezind is. Zo wensen we dat een droogte uit mag blijven en dat hagelbuien ons voorbij mogen gaan. Van oudsher brak er nu een tijd aan waar men het gewas beschermde en voerde men onder andere om deze reden rituelen uit tijdens midzomer. We hopen dat Sunna, wat het woord voor zon was in het Oud-Nederlands, krachtig zal schijnen, dat ze vruchtbaarheid meebrengt en daardoor het leven zelf. In mijn zoektocht naar oude plattelandsgebruiken, rituelen en verhalen kwam met ieder seizoen weer het belang van vruchtbaarheid naar voren. Het verraste me dat ik hierover toch steeds weer wat verbaasd was. Hieruit leerde ik zelf hoe ver ik zelf vandaan ben geraakt van het land. Ik dacht steeds weer, maar natuurlijk is van ieder oud gebruik, van ieder oud ritueel en van ieder oud verhaal de kern vruchtbaarheid. Want dat is het goddelijke. Want daaruit komt leven voort, komen vruchten voort. Daarvanuit komt de cyclus voort.
Sunna overspoelt me. Ze overspoelt ons allemaal in deze tijd. Met de hoeveelheid aan licht, warmte en kracht. Ze vult ons met een uitgelaten gevoel. Een gevoel dat mijn lichaam laat bewegen. Van oudsher zijn van alle rituelen hun kern vruchtbaarheid. In het verkrijgen hiervan of het vereren hiervan. Deze rituelen zijn door de tijd heen gekneed in allerlei verschillende vormen. Neem bijvoorbeeld in het Nederland en omstreken bekende Sint-Jan, een gekerstende viering die van midzomer is verplaatst naar de geboortedag van Johannes de Doper op 24 juni. Zoals vele andere vieringen werd het feest eerst verboden en toen dat niet lukte, werd het gekerstend. Tot de dag van vandaag wordt het feest gevierd met vreugdevuren en het hieroverheen springen. Ikzelf ben niet opgegroeid met dit zomerse feest, maar het uitgelaten gevoel wat door mij en ik denk door vele anderen heen gonst in deze tijd, is haast instinctief of intuïtief. Het voelt als zo'n sterk oergevoel, een gevoel dat de zon bij ons naar boven brengt. Ik ken dan wel niet het feest uit eigen ervaring, maar het zinderende gevoel is niet te onderdrukken of weg te halen. Het gevoel ontvlamt zich in mij en toen ik leerde over de vele oude meivieringen, kon ik alleen maar de woorden maar natuurlijk voelen. Het is de tijd wanneer de zomer zich aan het ontvouwen is. Vroeger kende men ook maar twee seizoenen, namelijk de winter en de zomer. Hierdoor werd op midzomer geen begin, maar een hoogtepunt gevierd. Een moment om te vieren en te eren. De meeste van deze vieringen hebben vele aspecten met elkaar gemeen. Zoals de vreugdevuren die als reinigend, helbrengend en vruchtbaarheidopwekkend werden gezien. Omdat ze warmte en licht brengen, maar ook vernietigend kunnen zijn. Het over vuur springen wanneer het vuur aan zijn einde komt voor zijn geneeskracht en vruchtbaarheid. Kruiden wissen of kruidenkransen maken. Rijdansen rondom het vuur. Liederen zingen. Offeren en vaak 's ochtends het wassen met de dauw dat op het gras ligt via blote voeten, rollend. Of men wikkelde zich ook wel in een doek die op de dauw was gelegd voor zijn helende krachten. Men waste zich ook wel in plaats van met de dauw in een rivier of beek op deze dagen. Dit laatste gebruik is in Nederland vooral bekend op Hemelvaartsdag, maar werd ook uitgevoerd met Sint-Jan en kan gezien worden als een oud reinigingsgebruik. Maakte een kruidenwis of Sint-Jansdros van Sint-Janskruid, klaver, kamille, duizendblad en bijvoet. Deze inheemse kruiden vond ik tijdens mijn wandeling langs de IJssel. Van oudsher werden zij gemaakt om naast of boven huis en schuurdeuren te hangen. Ze zouden namelijk een beschermende werking hebben. Vaak hing men zo'n kruidenwis of Sint-Jansdros op voor het gehele jaar. Met het volgende jaar werd de oude in het vreugdevuur gebracht en werd een nieuwe geplukt en weer opgehangen. Ik ben mij steeds meer aan het richten op de echo waar ik het in het begin over had. Ik probeer aandachtig te luisteren, mee te bewegen en te voelen wat deze echo naar boven brengt en welke richting zij mij opbeweegt. Ze richt mijn aandacht op de grond onder mijn voeten. Ze laat me kijken naar de inheemse kruiden om me heen. Ze laat me luisteren naar de oude verhalen die in het landschap verborgen zijn. Door mijn aangewakkerde nieuwsgierigheid leer ik oude gebruiken en rituelen kennen. Ik laat mezelf compleet meebewegen met het uitgelaten gevoel dat mij omringt, wat allesomvattend lijkt te zijn. Want hoezeer men ook iets wil uitbannen, het oergevoel, onze intuïtie, is altijd krachtiger door de eeuwige aanwezigheid. Misschien dat daarom de echo steeds luider lijkt te worden. Het is dezelfde die ik voel van de natuur. Hoe hard we het ook negeren, ze blijven eeuwig aanwezig. Onze intuïtie en de natuur. Met bezweten handen